Een talrijk publiek heeft de Harlem Globetrotters op de Metsbanen in Scheveningen weer eens aan de dagelijkse arbeid gezien. Voor de wedstrijd maakten ze hun spieren en de lachspieren van de toeschouwers een beetje los. Tijdens de wedstrijd demonstreerden deze grootmeesters van het basketbalspel opnieuw hun fabuleuze techniek. Het zijn in alle opzichten spelers van formaat. De ster van de tegenstanders, de United States All-Stars, verbleekte bij het virtuoze gegoochel van de Globetrotters. De donkere atleten veroorloven zich allerlei grappen, waardoor hun spel vaak het karakter van een klucht krijgt. Dat het spel van de Globetrotters nu en dan wat eenzijdig is, verhoogt de attractie van hun optreden. En dat ze de wedstrijd wonnen, spreekt vanzelf.